Het universum strekt zich continu uit om het al wat onomvatbaar is innig te blijven omhelzen. Binnen het al aan deze oneindig gezegende energie ben ik een passievol creatieve kracht die een kleurrijke reflectie manifesteert van de oneindige rijkdommen binnen het heelal. In pure dankbaarheid vouw ik mijn handen in elkaar, omdat ik heb geleerd in te tappen in het al en me niet langer te laten opjagen of belemmeren door omstandigheden, angsten of vermeende tekortkomingen die mensen zo graag opsommen omdat dat is wat ze is aangeleerd. Met een grote glimlach van vredevolle gelukzaligheid stuur ik je dit bericht, in de volle overtuiging dat ook jij het al niet alleen omhelst, maar ook viert, bewust, gewaar en dankbaar bent. En het goede nieuws zal delen met anderen die, net zoals jij en ik, het ook verdienen om te weten dat we geen slachtoffer, maar krachtig creatieve zielen zijn, in staat om persoonlijk en collectief het beter te hebben dan we ooit tevoren mogelijk zouden hebben geacht.